Deze man die gaat het stadion volledig vol krijgen. Welke Visto dan het meest goed, het meest realistisch als trainer van SC Heerenveen? Komt-ie, Sander? Gert-Jan Verbeek of Ole Tobiassen? Gert-Jan Verbeek. Gert-Jan Verbeek of Erwin van der Looy? Gert-Jan Verbeek. Gert-Jan Verbeek of Robin Veldman? Robin Veldman. Robin Veldman of Dick Schreuder? Zo, nou, jij noemt nou een naam en dan zeg ik Dick Schreuder. Dick Schreuder. Dick Schreuder of Erik ten Hag? Dick Schreuder. Dick Schreuder of Rick Kruis? Dick Schreuder. Dick Schreuder of Henk de Jong? Nee, Henk die gaat bijtekenen bij Cambuur, dus dat wordt Dick Schreuder. Dick Schreuder. Is Dick Schreuder die een absolute A-keus? Nou, jij noemt het nou. Ik had hem namelijk niet bedacht. Dat vind ik wel mooi, want hij is ontslagen natuurlijk in Spanje. Ja, Castellon. Ja. Heeft het daar wel goed gedaan, het eerste jaar trouwens. Eerste jaar, heel ja, goed. ja. Bij Zwolle goed gedaan. Ja. Is een trainer die hetzelfde eigenlijk als wat Van Persie in het begin van het seizoen liet zien en wilde zien van zijn groep. Hè, van de visie, zeg maar. Ja. Deze man die gaat het stadion volledig vol krijgen, denk ik, qua spelopvatting. En hij is beschikbaar. Ja, dus dat vind ik een hele goeie.